Tony Media. Ik ben Isa Roes. Ik ben Mark-Marie Huibrecht. Welkom bij Mark-Marie en Isa vinden iets. Hoeveel sterren geven wij zweet? Ja, zweet, daar gaan we het over hebben. Zeker. Dat is het thema. Ja. Dan hebben we welkom natuurlijk allemaal bij... bij een nieuwe Mark-Marie en Isa vindt iets. Ja. En de zweet, we beginnen natuurlijk met de week. Dan is het thema. Dan hebben we de hello, omdat het een beetje vakantie podcast zijn. Dus ik heb een hello, een Engels blad. Heel grappig om dat ook weer eens door te kijken. En dan natuurlijk een moderne etiket. Een moderne etiket. En we hebben, nou ja, we hebben een suikeroom. En dat is Heineken. Feestelijk moment. Ja. Heineken. Ja. En iedereen drinkt natuurlijk geen alcohol, maar dit is 0.0. Dus je kan je daar niet meer achter verschuilen. Nee, dus is alcoholvrij bier. Nou, daar gaan we straks, als we een goed moment vinden. Bruggetje tegenkomen, gaan we het erover hebben. Hoe was jouw week? Ja, het is misschien een beetje een gek verhaal, maar ik moet één keer per jaar een uitstrijkje laten maken. Dat is geen raar verhaal? Nee, het is op zich niet een raar verhaal, maar ik bedoel, het is niet een heel gezellig verhaal. Ja, maar het rare is altijd dat vrouwen altijd een beetje verontschuldigd over de vagina praten. Ja. Tenminste, daar komt uitstrijkje uit. Dus mensen doen altijd heel erg... Ja. Oh, het is ook zo'n reclame. Die zegt dan van, nou, ik vind het helemaal niet... Ik hoef er zelf niet voor te schamen. Ik heb jeuk. Daar, zegt ze dan. Denk dus ik, ja, wel. Dus wel. Oh, echt? Ja. Okay, die dat vind ik zo eigenaardig. Dus en laatst was ik ook ergens... En er was iemand die begon daarover. Die zei van, nee, maar mijn vagina is dan... En dan ging ze heel zachtjes zeggen. Ja, maar zo zijn we dus toch opgevoed. Ja. Dat een beetje een taboe is om daarover te praten. Ja. Het is vies. Maar een uitstrijkje uit je vagina. Ja. Dat heb ik laten doen. Goed zo. Gooi het eruit. Maar het is bij mij heel pijnlijk. Oh. Dat kan ik dan weer zachter zeggen. Want? Het is bij mij heel pijnlijk, want mijn baarmoeder ligt behoorlijk gekanteld. En verder. Nou, ja, dat kan ook nog allemaal. Dus daarom waren mijn bevallingen ook heel zwaar. Ja. Maar een uitstrijkje is dus geen feest. Dus als ik daar kom, zeg ik ook altijd tegen haar voor de grap. Maar dat is helemaal geen grap. Is die lange, dunne eendenbek er al? Want die moet zij speciaal uit de kelder halen voor mij. Uit de kelder? Om erbij te komen. Helemaal zo onder het stof. Ja, één keer hier per jaar. Hier is die oude ei. Ja. Echt maar waar? Vast liggen. Kom er zo aan. De klusjesman komt zo met die oude eendenbek. Maar de grap was, zij vroeg gewoon, hoe gaat het met je? Toen vertelde. Want vorig jaar zat ik nog in dat hele AVL-traject over de borstkanker. En toen zat ik namelijk met de tweede kant waar iets mee was. En toen zei ze, nou, ik hoop dat het allemaal goed is. De uitslag van jouw pap, heet dat dan, hè? Ja. Is goed dit keer. Dus ik zie je over een jaar weer. Dus nu vroeg ze, hoe gaat het? Ik zei, nou, goed. Maar zit je ook aan de medicijnen? Ik zei, ja, en die vergeet ik heel vaak te nemen. En toen had zij een briljante tip. Die heet My Therapy. Dat is een app. En daar kan je alles invoeren wat je moet slikken. Dus stel, je hebt veel meer soorten medicijnen en je hebt ook tijdstippen. Dan krijg je echt herinneringen. Dus niet je eigen klok. Maar door die app doet hij dat. En als je ze hebt genomen, krijg je een soort plakplaatje. Vind ik echt heel schattig eraan. Dus ik heb net, hè, ik moet hem nog even goed installeren. Maar je kan natuurlijk ook gewoon op je... Nee, want ik denk, voor mij kan dat wel. Dat mijn alarm gaat, bedoel je, elke dag om 9 uur of zo. Ja, maar dit is denk ik voor mensen die meer gezondheid. Mensen die meer medicijnen moeten slikken, is dat natuurlijk heel goed. Dus ik dacht, het is gewoon een goede tip om even mee te geven. Ja, het is wel een goede tip. My Therapy, gewoon een app. Ja. Herinnering. En alles was goed? Nee, dat weet ik nog niet. Dat is altijd heel vervelend. Hoe lang duurt het dan? Een uitstrijkje, dan gaat het weer ergens naar een lab. Ja, en week, twee het? Weken, drie weken, weet ik niet. Dat weet je niet. Nee, oh, nooit maar precies. Het heeft dus niet een... Het heeft niet een... Het is niet voor in je hersenen. Nee, ik weet gewoon nooit precies wanneer die uitslag binnenkomt. Nee, maar dan zit het dus niet voor in je hersenen. Hoe bedoel je? Nou, ik bedoel, nee, maar bedoel, als je heel erg... Als je denkt, oeh, dan weet je precies wanneer de uitslag zou komen. Nee, want je weet gewoon niet wanneer die uitslag komt. Dat geven zij ook niet aan. Zij zeggen gewoon, je hoort van ons wanneer de uitslag er is. Zij kunnen niet zeggen, over 10 dagen is de uitslag er. Maar hoezo kunnen ze niet uit? Gooi het in een grote bak. Het is nu zomer, dan is het weer anders. Een andere keer is het druk. Ja, ik weet ook niet waarom. Het is nooit hetzelfde moment. Ja, wij vrouwen hebben heel wat te stellen met dit soort onderzoek. Maar ik vind dat super eigenaardig. En bij mij is het dus ook nog eens heel pijnlijk om dat te doen. Ja. Dus dat is helemaal niet leuk. Met die oude verroeste eendenbek. In de bek. Ja, de kelder komt. In de vagina. Jezus. Ja. En zijn ze gisteren een beetje koud? Ja, dat snap ik. Ja, als je uit de kelder komt. Nee, geeft niks hoor, lekker fris. Komt er ook eens iets fris binnen. Oh mijn god, wat zeg ik? Afijn.
Dat horen we dus over een paar weken. Wordt vervolgd. Maar ik wou nog even zeggen, ik liep ook langs gisteren langs de kerk, onze Lieve Vrouwkerk. En ik denk, hoor ik nou live muziek? Keek ik naar binnen, staat er een jong stel. Een jongen achter een keyboard, denk ik. En een meisje te zingen in de kerk. Vond ik heel leuk. Er was niemand bij. Ja, er zaten mensen. Oh, zaten nee, mensen zaten luisteren. Mensen. En toen zag ik een bordje inderdaad. Ik keek eerst naar binnen, zag ik een bordje buiten staan. Je mag binnenkomen, gaan zitten en luisteren. Je bent welkom. Vond ik zo leuk. En heb je er gedaan? Heel even, ja, ik moest door daarna. Maar ik ben wel even naar binnen gegaan. Oh, wat leuk. Vond het wel heel fijn. Ja. Maar het was heel erg repeterend in... He is my lord. En heel erg over God. Ja, het is een kerk, ja, hè, het is een kerk. Ja. Dat begrijp ik. Hoef je mij niet heb te vertellen. Ook ander, even stoppen, heb je ook ander materiaal... wat niet zozeer over het geloof gaat? Heel veel over het geloof gaan, lieverd. Nee, het was heel mooi. Dat was heel mooi. Ach, nou, wat lief. Bijzonder vond ik dat. Ja. En als die kerkdeuren dan zo openstaan, denk ik... zo is het natuurlijk ooit bedoeld... dat je mensen binnen kunnen komen. Ja, maar goed, zo is het natuurlijk helemaal niet altijd bedoeld. Oh, dat de kerk altijd open is, bedoel voor je? Voor mensen. Ja, maar niet dat er altijd iemand staat te zingen. Nee, nou, zou wel leuk zijn. Nou, dan heb je op een gegeven moment het ook wel gehad, toch? Dus, wel als staat, het de hele zijn, tijd. Staat, ja, weer, you're so strong, he's got the whole world in his hands. Nee, dat is niet gezongen. Oh, was het meer balladeachtig, balladachtig? Ja. Oh ja, nou, ja, mooi. Nee, ik vond het heel mooi. Ik vind dat zo leuk als ze... ik heb zo'n kerstalbum van een soort country zangeres. En die hebben dan altijd van die liedjes, vind ik dan heel leuk. Met een soort emotionele vertelling. Waar je zelf dat je het nooit gerealiseerd had. Weet je, hadden ze bijvoorbeeld een liedje over... Het was niet eens een kind. Over Jozef. Dat hij toch zo leuk omging met Jezus. Terwijl het was niet eens zijn eigen kind. En dat vind ik dan zo, dat vind ik zo grappig. Omdat het zo... Ja, omdat het zo psychologisch vanaf de andere kant bekeken is, zeg maar. Ja. Ik zit voor de podcast dus wel eens gewoon zo op internet... lekker te scrollen. Te kijken, ja. En toen zag ik een verhaal. Nou, dat heb ik nog nooit gehoord. Het is Tsutomu Yamaguchi. Die was voor zijn werk in Nagasaki. En toen zag hij in de lucht een hele grote vuurbal... En toen heeft hij, dat bleek de atoombom op Nagasaki, heeft hij dus meegemaakt. Heeft hij zijn voorarmen helemaal verbrand en heel zijn gezicht verbrand. En hij was daar voor werk alleen. Dus toen heeft hij natuurlijk naar huis geprobeerd natuurlijk te bellen. En toen is hij uiteindelijk de volgende dag, nadat hij in het ziekenhuis was geweest om dat te behandelen, ging hij terug naar huis om bij zijn vrouw en zijn kinderen te zijn. Mm. En toen ging hij dus terug naar zijn vrouw en zijn kinderen in... Nee. Hiroshima. Oh nee. En toen komt hij in Hiroshima en daar ziet hij weer een vuurbal. Dat is de enige die levend twee keer een atoombom heeft overleefd. Wauw, dat heb ik inderdaad al nooit gehoord. Ongelooflijk vind ik dat. Yes. En, zijn vrouw en zijn kind die waren in de stad. Die waren crème aan het kopen voor zijn verbrandingen van Nagasaki. Nee. Die hebben het ook overleefd. En hij werd weer gewond, maar hij is uiteindelijk 93 geworden. Jeetje. Maar dus, ik had nog nooit gehoord van iemand die alle twee die atoombommen heeft meegemaakt... en alle twee heeft overleefd. Dat is bizar. Wonderlijk, hè? Doet me een klein beetje denken, maar hebben we het daar al een keer over gehad? Die vrouw die in de Twin Towers, maar daar helemaal niet was? Oh ja, the woman who wasn't there. Ja, dat verhaal was een vrouw. En die zat in een van die Twin Towers, zeg maar. En haar verloofde met wie ze zag en trouwens zat in die andere. En toen zij is daardoor een man met een bandana uitgehaald. En haar verloofde is overleden. En toen heeft zij zich sterk gemaakt. Want er waren natuurlijk heel veel acties en zo voor mensen die overleden waren. Maar de overlevenden, daar was eigenlijk niet zo heel erg veel voor. En toen heeft zij zo'n groep opgericht om overlevenden... dat die samen konden praten, want er was natuurlijk heel veel gebeurd. En zij was dus geholpen door die jongen in een blauwe mandana, geloof ik. En die heeft heel veel mensen gered. Dus die ouders van die jongen met die blauwe mandana... die werden heel veel bedankt ook door overlevenden... omdat die door die jongen hadden overleefd. En zij was ook door hem gered. Hij had haar ergens overheen getild en geholpen en naar beneden gedragen. En dus zij was ook bij die ouders geweest, ook om die ouders te bedanken. Want die jongen was gestorven, die met die bandana. En zij had een groep opgericht, een praatgroep, om daarover te praten. Over, er werd een docu gemaakt, toch? Over haar. Ja, en toen... er werd een docu gemaakt over haar. En er werd helemaal geen docu over haar gemaakt. Nee. Okay. En toen kwam het bezoekerscentrum... Ja, toen kwam het bezoekerscentrum van 9/11...
En inmiddels was haar groepering van die overleving was heel groot geworden. Heel veel mensen kwamen daar, hadden steun aan. En toen vroegen ze aan haar of zij dan, de Giuliani, die was toen nog burgemeester, of die rond wou leiden in dat centrum. Nou, dat wou ze wel. En toen ging de New York Times, die ging ten aan daarvan ging ze een portret van haar maken. En die gingen mensen bellen. En toen bleek uiteindelijk dat zij helemaal nooit in die toren had gezeten. En dat helemaal haar vriend ook niet in die andere toren zat. Dat ze helemaal geen vriend had. En dat zij dus ook nooit door die, met die bandana gered is. En dat zij in Spanje was terwijl het gebeurd was. Ze heeft alles verzonnen. Ze had gewoon alles verzonnen. En toen heeft ze al die mensen in die vereniging, zeg maar, die zij opgericht had, die vonden het toch heel moeilijk om haar te beschuldigen. Want die zeiden ja, het kan, het zal zijn, ze zal er niet zijn geweest, maar we hebben zoveel aan die vereniging gehad. We hebben zoveel aan de praat gehad. Ze is altijd voor mij daar geweest. En toen is zij gevlucht. Zij is gevlucht naar Spanje, want ze was Spaans. Zij kwam eigenlijk uit Spanje. En zij ging terug naar Barcelona. En toen toen was het een jaar later. En toen kregen ze bericht in Barcelona dat zij zelfmoord had gepleegd. Heftig, dat hè? Zij het allemaal niet aankon. En toen had ze zelfmoord gepleegd. En toen een paar weken later was in die vereniging ineens, had iemand haar gezien lopen in New York, had ze ook dat gelogen. Zoals had hebben zelf wat gepleegd. Ze was gewoon weer teruggekomen naar Amerika. Zo ja, het is zo'n ongelooflijk verhaal. En er is een documentaire over gemaakt. Over het hele geval is een documentaire gemaakt. Ja. The Woman Who Wasn't There heet die. Is geen goede documentaire. Niet zo goed gemaakt, maar wel dat verhaal. Dus het is een super interessant verhaal. En zo hoorde ik ook, vond ik ook zo interessant om te lezen, dat Armstrong, toen hij van de maan afkwam, ja, gewoon langs de douane moest. Je kunt zoveel toen zeggen. Toen hij terugkwam. Ik wil even door het poortje. Ja, vorige destination. Ze hebben dat formulier ook. Vorige destination staat de moon. Staat er, en dan staat er wat hij dan wil invoeren is moon rocks en moon dust. Staat er dan. Is dat grappig, serieus? Hè? Ja, serieus. Dat formulier bestaat. Grappig. Ja. Is grappig, leuk, hè? Ja, dat vind ik leuk. Daarom dus weer een beetje een luchtige ja, ding. Fijn, dankjewel. Zweet, dames en heren. Ja. Wat hebben we daarmee met zweet? Nou, ik niet zoveel. Zweet jij? Niet zoveel. Nee, dat dacht ik al. Mijn moeder zweet helemaal niet. Dat is ongezond. Oh? Ja, die zweet gewoon niet. Maar waarom is dat ongezond? Want het is haar. Nou, het is een manier om van je lichaam. Tuurlijk, om af te koelen. Ook. Ook, wat dan nog meer? Om afvalstoffen kwijt te raken. Afvalstoffen kwijt te raken. En af te koelen. Ga door. Oh ja. Moeder, kon dat niet. Ja, dus als je dat niet kan, dat kan gevaarlijk zijn. Want dan kan je lichaam zich niet afkoelen. Okay. Dus het is niet helemaal ongevaarlijk. Maar het is wel fijn. Ik zweet wel, maar heel weinig. En ik, vooral als bijvoorbeeld met tv-series, als je iets aan het opnemen bent, hoef ik niet heel veel tijdens de dag nog bijgepoederd te worden. Ah, zo ja. Want ja, ik zweet gewoon niet. En het is niet dat ik me niet druk maak of niet erg in mijn best. Want ik doe echt mijn best. Maar ik dat uit zich niet in zweet. Uit in zweet. En jij? En, nou, en ook jouw zussen niet? Nee, mijn zussen zijn ook allemaal niet echt van die ontzettende zweters. Nee. Ja. Ik vroeger ook niet echt. En hormonaal. Dus niet als puber, maar met de overgang. Oh, ja. Toen ben je heel erg gaan zweten. Ja, dus dan krijg je ineens een opvliegen en dan komt ineens die hitte. Ja, die moet eruit. Dus ik ben blij. Ik denk dat jouw moeder weinig opvliegers heeft nee, gehad. Nee, die had wel opvliegers, maar daar kon het niet uit. Dat is toch wel raar. Hoe zou dat voelen dan? Ja. Want je voelt wel die hitte, ja, maar het ontlaat zich niet. Ik zeg altijd, volgens mij heb ik al eerder verteld, dat als vrouwen dat hebben, opvliegers en zo, ja, dan moet je erin meegaan. Ja, dat zeg je altijd, ja. Vriendinnen van mij worden daar vrij agressief van. Dat is heel gek. Dat zeg ik altijd. Je moet gewoon, je zit nou lekker in de sauna. Oh, heerlijk. Je bent gewoon lekker in een warm land. En zo. Ik denk altijd, dat kan helpen. Ik probeer wel daarmee mensen te helpen. Maar dat leidt daar niet toe. Nee. Nee, maar je hebt wel gelijk. En dat kan ik zeggen, omdat ik nu geen opvlieger heb. Maar op het moment dat je een opvlieger hebt, gaat je hele systeem wordt een soort even. Dat vuur komt, ja, natuurlijk naar boven. Maar dan heeft het ook nog niet over okselzweet gehad. Want het is niet alleen je gezicht. Het gaat natuurlijk ook over je okselzweet. Nee, zeker. En mijn okselzweet veranderde ineens van geur. Dat ik ineens dacht, eeuw, oh, ga ineens ruiken naar. En dat was volgens mij allemaal hormonaal. Oké. Okay. Ja. Maar het ligt ook aan wat je eet. Ook. Toch? Ja.
Zeker. Ook mensen die heel veel rare dingen eten. Heel of veel zo. Ui ja, eet. Precies. Ja. Klopt. Dat betaalt zich allemaal uit onder je ja, oksel. Dat je het weet. Om je zelf weten wat je eet. Ja. Maar dit is wat de uitslag ja. is. En wat doe je daartegen? Want deo... Ja, daar ben je niet voor? Wel, alsjeblieft wel zeg. Ik vind het heel fijn dat er deodorant is. Ja. Maar het helpt niet altijd tegen zweet. Het is een luchtje. Wat? Het is een luchtje. Maar het helpt niet altijd tegen die zweet. Nou, ik heb wel iets anders daarvoor. Ik heb een tijdje wat ook balletdansers zoals ik gebruiken. Ja. Dan doe je ziet iets, wel meteen voor. Dan smeer je het onder je oksel. En dan, ja, dan metsel je dicht eigenlijk. Dus dan komt er geen... Er komt er geen vocht meer uit. En wat smeer je daar dan onder? Ja, dat is zo'n soort zalfje of zo. Dat doe je erop. En dat is dan goed voor, ik geloof, 3 dagen of 4 dagen wat? Of zo. En dan zweet je. Ja, dat doen dus balletdansen mensen in musicals en weet ik wat. Als die heel veel zweten, die doen dat. Wauw. Ja. Maar is dat dan gezond? Is dat niet zo gezond? Nee, ik ben ook meer gestopt. Want ik heb nu al jaren, ik ben heel trouw, hè. Dus ja. Ik heb al jaren nu ook dezelfde... Ik ben heel trouw mijn deodorant. Ja, ja mooi. Ik vind mijn deodorant heel fijn. En, maar, maar dat is altijd dezelfde. En die werkt supergoed. Maar wel een deodorant. Wel een deodorant, maar ik zweet dus niet zoveel. Nee, dus dat is dan niet zo heel groot. Maar voor mensen die nu luisteren denken... Ja, kom nou met die tip. Zuiveringszout. Dat is de tip... Ja, opeten of onder nee, dat kan, maar dat heeft dan geen zin voor je oksels. Nee, dat bedoel ik. Nee, dus voor het zweten, dat is gewoon poeder, hè? Dat is nee, een wit poeder. Oh, ja, en dat maak je een beetje vochtig met je handen. En dat smeer je onder je oksels. Weggeur. Moet je wel goed wassen ook, hè, eerst. Het is niet dat je het op je stinkende oksels moet smeren. Nee, maar dat is mijn tip. Dat doe je altijd. Ja. Elke dag. Ja. En, want je hebt ook dat... Nee, niet galsteen, maar zo'n soort naam. Ook als je bloemt, puimsteen. Puim. Puimsteen. Ja, sommige dingen zeg ik heel snel. Ja. En dan weet ik heel mijn leven al niet wat het nou precies is. Maar dan zeg ik het snel en dan, niemand heeft het door. Dus ADHD zeg ik ook altijd. Dat weet ik ook niet precies wat dat is. Socuteren, scouteren. Welke oh ja. deed ik altijd als kind. Maar goed. Was een keer op het vliegveld, zei iemand. Nee, ik heb net een blad gekort. Ik heb een cosmetica plan. En dat was een Cosmopolitan. Maar dat had zij nooit goed gelezen. Dus zij zei gewoon, ja, cosmetica plan heb ik. Dat koop ik altijd. Ja. Dat vind ik heel schattig. Maar dat ken ik wel. Dat je heel snel iets leest en dat je denkt, oh, dat zal dat wel zijn. Ja. Ik denk dat het teken is van hyperintelligentie. Denk je niet? Daar houd ik mezelf wat graag voor. Want het is vaak vrij dom. Want ik dan denk, oh, heb ik al jaren zo gedacht. Maar puimsteen, schijnbaar, is dat ook. Is dat ook iets? Kan je dat ook, ja, dat is zeker iets. Kan je ook ik bedoel, tegen zweet. Ja, tegen zweet. Maar ook tegen wondjes. Onder je oksels. En als je dus gaat bloeden, niet zomaar natuurlijk als je gebloed in het ziekenhuis, maar als je gewoon je aan het scheren bent dan doe je puimsteen erop. En dat stelpt het bloed meteen. Dat is fijn om te weten. Als ik eens een keer aan het scheren ben. Nee, maar wel als er ooit... Ja. Zeker. En weet je eigenlijk hoeveel zweetklieren wij hebben? Als mens. 4, denk ik. Tussen 2 en 4 miljoen. Tussen 2 en 4 miljoen? Ja. Over het hele lichaam, hè? Ja, ja. En er zit dan maar... Ja, dat dacht ik al. Nee, dat klopt. Dat had ik ook gezegd als je me dat gevraagd had, hoor. Ja, ik zei 3 miljoen, bedoel ik natuurlijk ook. 4% daarvan bevindt zich maar in de oksels. Dat is gek, hè? En waar, ja, dat weet je niet. Ja, overal. Nee, dat snap ik. Overal. Waar de meisjes zijn. Ik heb wel eens gewerkt met mensen die... ik weet Marcel Mussens bijvoorbeeld, wij deden mee bestaan zo'n toneelstuk. Oh, en dan hadden we ook papieren op de tafel liggen. Want wij zaten heel de tijd met z'n tweeën aan de tafel. En zaten we te schrijven en zo. In dat toneelstuk was dat zo. Maar dan droop het zo van zijn neus af. Zo zielig. Op het blad. Ja, dit was ongelooflijk. Daar kon hij niks aan doen. Nee, wat had hij wel gedaan? Nee, maar hij heeft bijvoorbeeld geprobeerd... Want daar kwam ik natuurlijk ook mee met van dat die zalf... Die ja, dan onder, lekker op zijn gezicht. Gezicht. Ja, maar dat hielp niet. Is bijna aan overleden. Ja, nee, maar dat is natuurlijk niet gezond. Maar, nee. Maar ja, als het zo is, is het zo. Ja, dat heftig, weet, hoor. Ik vind niet zweet vies. Nee. Ik vind eigenlijk alles van een lichaam, denk ik...
Ja, het is van een lichaam. En als het heel erg stinkt, want ik heb een keer moeten spelen met een acteur toen zij ik jong was. Zij denken er anders over. Oh, ja. Je hebt met een acteur moeten spelen? Ja, toen ik jong was, hoor. Ja. Twee met jaar, Barbies. Drie jaar. Met ja. De Barbies. Nee. Die acteur stonk zo naar zweet. Oh. En daar moest ik dus allemaal love affair zijn en liep alleen maar in een hemdje rond. Oh, echt dat je bijna dat op een gegeven moment denkt. Omdat je elke keer weer, en dat wordt steeds erger. En toen heb ik een knop omgezet in mijn hoofd, zodat ik dacht, deze geur moet ik lekker gaan vinden. Oh. Want ik moet verliefd zijn op die jongen. Ja. En dat lukte gewoon op een gegeven moment. Oh, goed zo. Maar dat was niet makkelijk. Maar je kan ook altijd nog via iemand. Wat zeg je dan? Ja, je zegt er dus nooit iets van. Heb ik toen niet gezegd. Nee, maar nooit gedaan ook. Nee. Nee, ik vind dat ook. Ik heb het wel eens via kleding gedaan op een set. Dat ik tegen iemand zei van. In kleding geschreven. Je stinkt. Wat zegt je broek nou? Dat je heel erg naar het zweet stinkt. Oh, je wist niet dat ik met broeken kon praten. Nee, maar nee. Dus tegen een kledingdame. Ja. Gezegd. Ligt nou aan mij? Vraag ik toch ook altijd even. Ja. Ligt het aan mijn neusje? Ben ik nou gevoelig of riekt hij een beetje? En ik heb al 2 keer een kleedster meegemaakt die geen reukorgaan heeft. Oh. Vind je dat niet apart? Oh? Ja, dus die zegt ook, ja, ik ruik het niet. Je hebt geen reukorganen. Ik ruik het niet. Het maakt mij allemaal niet uit. Maar ik dacht dat ruiken heel erg op je tong zat. Weet je het niet? Ik dacht dat je tong heel erg met smaak te maken heeft. Ja, smaak zeg je nu. Oh iets ja, anders, dat zeg toch? Ik, hè? Dat hoor ik. Ik hoor het mezelf zeggen. Ja. Die zitten er wel. Reukreceptoren. Ja, die zijn dan bij haar niet, waren bij haar niet aan. Nee. Wel fijn. Lijkt me, als je in dit vak zit, ideaal. Ja, maar niet qua eten. Oh. Is het verschrikkelijk nee, natuurlijk. Verschrikkelijk. In je gewone leven. Ik zou liever altijd ook... wat zou je liefst doen? Altijd poep ruiken? Of nooit meer... Of nee, maar snap je? Dus je... Dat is een moeilijke keuze. Ja, ik weet al wat je gaat zeggen. Of niks ruiken. Ja. Nou. Nee, het is altijd poep of niks? Nou, dan niks. Oh ja? Wat heb je eraan? Je ruikt niks anders dan poep. Dat prefereer jij. Heel slecht voorbeeld. Je hebt het wel gezegd. Oh ja? Ja. Ja? Ja, nee, ik heb het inderdaad... Maar dit bedoelde je niet. Nee, je bedoelt, je ruikt heel vaak poep. En ook nog heel veel andere dingen. Of nooit meer. Dat bedoel je. Ja. En? Weet je dat ook mensen botox doen? Nee, ik wil dan wel ruiken. Ja, precies. Ja. Botox inspuiten, ja. Ja, vind ik ook zo eng. Ik denk altijd, lijkt me niet goed. Lijkt me niet goed. Ik weet het niet. Nee, maar schijnbaar is er dan geen zweet. Nee. En ik zat even op een site te koekeloeren. Daar kan je zelfs een operatie doen, ergens. Ja. Het zijn allemaal klinieken. Dat je denkt, wow. En dan halen ze dus, dan zuigen ze de zweetklieren weg. Een soort liposuctie. Ja. Een van die verpleegkundigen die zuigt het dan gewoon zo onder je oksel vandaan. Ja, maar dit is echt een hele heftige behandeling. Met zo, want dit lijkt echt inderdaad een soort leuk zuigklusje. Nou, maar dat is het niet. Een leuk zuigklusje. Zoals jij deed. Ja, maar dat is toch geen leuk zuigklusje. Het is bij de zweetklier curettage, heet het. Ja, curettage. Worden de zweetklieren weggeschraapt. En de operatie gaat gepaard met veel pijn, littekenvorming en zijn niet zonder gevaar. Jezus. Ja, dat is toch verschrikkelijk? Dat is duidelijk geen suikeroom van ons. Nee. Dat gaat niemand ooit doen. Nee, die operatie niet. Maar ze doen ook andere dingen waarschijnlijk zeker. In die kliniek. Maar ik vind het dan heel grappig. Dan lees ik de voordelen en de nadelen van die operatie. Voordeel is de zweetklieren die worden gedeeltelijk verwijderd. Oh, ja, daar ben je er volgens mij nog niet vanaf. Nee. Nadeel, pijnlijk, niet zonder gevaar en grote kans op littekenvorming. De overgebleven zweetklieren gaan harder werken en meer zweet produceren. Oftewel, zetten ze nog bij verschuiving van het probleem. Oh, echt waar? En er zijn betere, vriendelijkere behandelingen tegen zweetproblematiek. Nou, wie gaat deze operatie nee, dan maar je nog moet, doen? Maar medicijnen moet je ook nooit naar de gebruikerswijze. Want daar staat altijd op, dood. Ja, het is altijd uiteindelijk moeten ze die nog kan leiden tot sterven. Je kan trouwens inderdaad, dat heet dan heel leuk, bij vrouwen in de overgang heette dat voetvliegers. Oftewel zweetvoeten. Oh ja? Voetvliegers. Geen opvliegers, maar voetvliegers. Ik doe dus altijd, heb ik al verteld, talk in mijn schoenen. En dat helpt daar natuurlijk ook tegen. Maar ik denk niet dat je ook sokken aan doet. Maar ik heb natuurlijk geen zweetvoeten. Misschien kan je dat zuiveringszout wat je onder je oksel... kan je misschien ook wel gewoon onder je voeten doen. Weet ik niet. Die zalf, dat je die helemaal... Ik ben zo bang voor die zalf dat dat heel gevaarlijk is. Ja, ik denk het ook. Dat denk ik eigenlijk. En over nog één dingetje over, vind ik heel grappig. Waar zitten, over je hele lichaam zitten namelijk zweetkliertjes. Maar waar niet, denk je? Dus, weet ik niet. Nagels?
Nagels. Oren. Oren. Vind ik heel grappig. Oren. Heb je het gehoord? Het gehoren. En? Nagels. Tong. Lippen. Lippen. Zit er maar geen zweetkleren? Tong ook niet. Nee, zou nee. Ik zelf ook, ook opgenoemd van hebben. Nee, hè? En vrouwen hebben veel meer zweetkleren dan mannen. Oh, dat alleen vind mannen, dan weer wonderlijk. Die mannelijke zweetkleren zijn veel actiever. Oh, precies. Dat zou komt het weer van. Lekker in stand. Ja, ja ik ben er geen fan van. Ik vind zweet... Het is gezond, maar leuk is het niet. Als jij een wondje hebt, hè? Je hebt een korstje en je krabt zo en dan gaat het bloeden. Doe je dan zo? Of vind je dat ook vies? Nee, dat doe ik wel. Je doet wel dan bloed in je mond? Ja hoor, daar ben ik helemaal niet. Oh ja, ja, ik ook. Maar ik ken mensen die vinden dat heel vies. Ja. Ik doe gewoon... Nou, jij stopt alles in je mond. Dat weten we inmiddels. Nee, maar bedoel, ja. Ratten, alles. Ja, maakt jou niks uit. Maar je eigen bloed, ja. Nee, dat vind ik ook niet erg. Maar zweet, ja. Ik vind zweet niet... En als je te eten en er valt een haar van jou in het eten... Boeit me niet. Ook niet erg, toch? Nee. Haren vind ik ook niet zo erg. Maar vind je haren van een ander als je het uit je eten haalt? Als je dan denkt, oh, ja, ja, ligt een beetje aan wat het is, zeg maar. Wat ik aan het eten ben. Ik doe meestal gewoon heel snel zo. Denk ook, zie een haar. Ik doe heel snel weg, alsof ik het dan niet gezien heb. Zo'n spelletje met ik jezelf. Ik ga bijvoorbeeld niet een hele friet speciaal weggooien, omdat er een zit. Dat is echt zonde. Nee, dat ga ik echt niet doen, snap je? Om de goedkoopste maaltijd opnoemen die er is. Ja, maar wel wat ik heel lekker vind. Absoluut. Dus ja. Maar goed, ik zweet. Voor mij is, ik zeg 2 sterren. En vind ik veel. Je hebt het zelf gezegd. Ja. Je had ook 1 kunnen doen. Ja, maar ik heb 2 gezegd. Zweet, ik doe 1. Ja, ik vind het eigenlijk heel vervelend, gewoon zweet. Alleen, ik heb het niet zoveel. Maar ja, als ik nou moet kiezen van, goh, vind je dat nou iets, vind je het leuk? Ik vind het niet een leuk iets. Nee, en heb je wel eens met iemand in bed gelegen die heel erg ik zweet? Ik heb wel eens met iemand in bed gelegen. Die heel erg zweet. Moest er nog bij? Nee. Ik heb nooit een vriend of man gehad die heel erg zweet. Oké. Okay. Nee, dat lijkt mij wel ook... Daarom daar zou het ook niet veel sterk krijgen. Maar dat lijkt me ook vervelend. Ja. Als het hele bed nat is. Ja. Want dat zijn natuurlijk wel mensen die zo zweten... dat heel dat bed is... Ja, vrouwen in de overgang, zeg het nog maar een keer. Ja, zeg het nog maar een keer. Ja, het is allemaal verschrikkelijk. Zeg. En natuurlijk, als je sport... dan kan je heel veel zweten. Ja, en dat is een bruggetje dus naar... Nee, maar het is wel een bruggetje. Want na het sporten... heel veel mensen... Even een pilsje, ja. Een nee, biertje. Dat is waar. Heineken, biertje, ja. Biertje dat is een pilsje. Nou ja, iedereen noemt het anders. Ja, hè? En Heineken bestaat al 150 jaar. Ja, hoe leuk is en, dat? Ja, en die vieren dat. En die hebben nu allemaal flesjes. En er staan elke keer weer iets anders op van hoe het genoemd wordt. Ja. Bij mij staat bierke. Staat bij mij hierop. Staat biertje met een vraagteken. Ja. Biertje? Precies. En nou, dit is dus 0.0. Dat is ook het enige wat ik kan drinken. Want ik vind alcohol gewoon niet zo lekker. Maar 0.0... kan natuurlijk heel goed. En prima. Wanneer drink jij wel eens een biertje? Mijn vader dronk altijd bier als wij Chinees eten. Oh ja, dat ken ik heel veel zo mensen die dat grappig. Doen. Ja. En ik snap het wel, want bijvoorbeeld of Indisch, of dat ja. Een pittig eten ja. En daar een biertje bij. Dus dat heb ik een beetje meegekregen. Ja. En nu drink ik nog wel eens een biertje op een terras. Gewoon, oh, ja. Als ik wel eens met vrienden... en het is heel mooi weer, denk ik, ah, ik wel zin in een biertje. Nou, het rare is, ik heb wel eens een keer... toen werkte ik in de horeca. En dan was het zomer. En dan was het heel heet. En dan was ik heel bezig. En dan zag ik mensen bier drinken. En dan dacht kreeg... ik, het moet heel lekker nou, ja. Zijn. Ja, ja, dat is zo. Want als het dan heel heet is, dan voel je bijna dat je dan denkt, lekker is. En daarom geen mij die... zo'n koude klets. Precies. Of... Ja, ik denk wel dat die inderdaad koud moet zijn. Ja. En dat het... Ik denk dat ze in Brabant gewoon een bierke... Geef mij een bierke. Ja, een bierke. Ga je accenten doen? Nou nee, dit is Brabant. Oh, dus, nee, maar dit is Brabant. Maar dat kan ik wel. Maar ze zeggen het natuurlijk over anders. Dus als je nou thuis zit te luisteren en je denkt... bij ons noemen we het zo. Of wij noemen het in de familie zo of zo. Dat is leuk, want dan kan je het achterlaten op onze Instagram. Ja, doe het via een spraakbericht. Dat is leuk. Ja, Mark, Marie en Isa. Als je dat zoekt op Instagram, dan kan je dat. En dan kan je het op onze account achterlaten... En via een spraakbericht, dat is leuk. En dan gaan we daar een keer naar luisteren. Zullen we even proosten? Ja. Dat is wel leuk. We op zijn 150 jaar Heineken 150 dan. Jaar Heineken. Daar proosten we op. We zijn eigenlijk aan het werk. Maar het is 0.0. Oh, daarom. Dus dat kan gewoon. Neem lekker een Heineken Bayer. Ja. Dat is namelijk
Gronings, blijkbaar. Heel goed. We gaan naar het blad. Ja, zeker naar het blad. En dat is de Hello. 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 Nou ja, het is ongelooflijk. Het is een Engels blad. Maar dit, het lijkt wel alsof het... Het is zoveel Koningshuis. Ah nee, daar heb ik nou wel een beetje genoeg van. Zoveel over de koninklijke familie. Maar is dat altijd of dit keer, bedoel je? Altijd, volgens mij. Oh, oké. Okay. Ze hebben nu een item over een huwelijk. Wel veel foto's. Een huwelijk van, ja, een huwelijk van Olly Murs. Ik ken hem niet, hij is een presentator. En die gingen in 3 dagen trouwen. Leuk. Vind ik ook zo. Nee, dat is leuk. Vind je leuk? Ja, dat vind ik leuk. Hoe langer, hoe leuker. Nee. Jawel. Dat vind ik leuk. Dat vind je leuk? Ja, ik kan het nog een keer zeggen. Ik vind het leuk. Ja. Jezus. Ze begonnen op vrijdagavond met een welkom barbecue. Leuk. Ging ze barbecue en er waren dan de closest friends. Dat was op een eiland ergens in de buurt van Essex. Ja, en toen gingen ze de volgende dag om 2 uur, zeiden ze I do, weet je. Dat was dan, ja. Het moment. Kriebelneus, ja. Ontzettend. Ja, ik heb soms kriebelneus. En dan denken sommige mensen dat ik aan de cocaïne zit, maar dat is helemaal niet. Zo denken mensen ook wel dat ik heel veel drink. Hoezo denken omdat mensen ik, dat? Ja, omdat mensen die zitten altijd aan hun neus. En mensen denken ook wel dat omdat ik soms rode randen om mijn ogen heb, dat ik dan heel veel drink, maar dat is helemaal niet zo. Nee, maar ik heb niet. Een locoïdverslaving gehad. En locoïdverslaving, dat zal ik eventjes dan even zeggen. Ik ga direct zo door over natuurlijk hoor, maar even heel snel. Nee, maar dan kunnen mensen uitleggen, ja. Kan ik uitleggen hoe het precies zit. De locoïd is een soort hormonencrème, toen ik nog in de grote verandering zat. Nee. Maar het is een hormonencrème, want ik had altijd rode pukkeltjes onder mijn ogen. En als ik dat erop deed, ging dat weg. Nou, heb ik denk 10 jaar lang elke keer herhaling van de dokter gekregen, dan gedaan. En op een gegeven moment dacht ik, ja, dit is helemaal niet goed. En toen kwam ik bij de huidarts en toen zei hij, je hebt een locoïdverslaving. Hij zei, en toen ging hij zelfs studenten erbij halen. Omdat hadden ze nog nooit gezien. Nee, en omdat ik zo'n schoolvoorbeeld was van de locoïdverslaafde. En toen zei hij, ja, daar zit hij, de locoïdverslaafde. Weet je, ging ze met een stok, ging ze zomaar prikken. En toen zei hij, het is zo, dat is een soort hormonencrème. En als je het opdoet, dan gaan die pukkeltjes weg. Maar je moet daar cold turkey mee stoppen. Dus hij zei, en dan komen er heel veel pukkeltjes, moet je doorheen en dan gaan ze weg. Maar, ik lees maar eens de bijsluiter. En toen las ik de bijsluiter en er stond op, je mag niet langer dan, ik geloof, 3 maanden gebruiken. Oh. En je mag het overgebruiken, behalve om je ogen. Oh. En daar was waar ik het al 10 jaar lang aan het smeren was. Maar sorry, wie was die huisarts? En wie was die huisarts? Ja, jij weet het. Ja, ik kocht het altijd onder een brug ergens. Nee hoor, nee, het was echt wel via een huisarts. Maar jij bent toch wel teruggegaan naar die huisarts? En toch wel gezegd voor andere dingen ben ik wel teruggegaan. Maar ik heb nooit iemand een verantwoording geroepen of zo. Een tribunaal. En hier is... Maar hoezo niet? Nee, wat had ik dan moeten zeggen? Nou, dan geeft hij het aan andere mensen ook. Ja, maar hij zal misschien wel weten dat... Dat het niet goed is, maar hij dacht... Oh, hij leeft toch niet meer zo lang. Hij wil het graag en ach, ja. Ja, het is een aardige jongen. Maakt ons het uit, ja. Ja, wonderlijk. Ja, ik vind het vooral wonderlijk dat je nooit in gesprek bent gegaan. Ja, maar dat was dus niet dokter van de neut die ik nu heb, hoor. Die was het niet, want anders dan denken mensen... Nee. Dat heb ik wel eens gezegd, dat mijn dokter is. Dokter. Die trouwens niet mij op straat zei ik hallo. Ik zou zeggen, als ik huisarts was, zou ik iedereen die hallo zei op straat, zou ik hallo terugzeggen. Ja, dus je denkt, het zal wel een patiënt zijn. En dat doet hij niet. Vind ik wel, dat is wel deze dokter van de neut. Dat vind ik wel raar, want ik zou denken, ja, je kan toch... Ik zeg altijd tegen iedereen hallo. Als iemand tegen me hallo zegt, zeg ik hallo terug. Vind ik zo raar dat je het niet doet. Maar goed. Ja. Terug naar het huwelijk. Terug naar het huwelijk. We zijn pas op de tweede dag, smiddag. Hij zegt I do. Dus ze zeggen I do. Ja. Nou, dus eerst stonden ze dus in zo'n soort kerk. Komen eerst de neefjes van die jongen binnen. Louis en Quinn. Die komen als eerste. Die komen binnen door. Nou, hartstikke leuk. Dan kwamen de bruidsmeisjes. Ook hartstikke leuk. Toen kwam haar moeder. Midden door de kerk alleen. Daar ging iedereen juichen en zo. Maar ik begreep helemaal niet waarom iedereen afzonderlijk midden door de kerk moet. Maar goed, dan moeten ze allemaal... Het feestje van allemaal. Zelf eten. 3 dagen lang. En die mensen zaten daar maar. Ja, allemaal stuk voor stuk, ja. En toen hij moest dan huilen, toen hij die vrouw zag, dacht hij, oh god, dat is... Had hij al gedaan? Nee, nog niet. Toen kwam zij nog binnen. En toen had zijn moeder gezegd dat die moeder hem niet meer had zien huilen sinds hij 4 was. Vind ik ook niet gezond. Nee.
Hij maar kan goed. Waarschijnlijk ook niet zweten. Maar goed. Dan de volgende dag. Oké. Oh, de volgende dag, ja. Ja, dus toen kwamen er. Hadden ze dat diner na het eten? Nee, dat was nog niet die eerste dag. Hadden ze ja gezegd. Toen was het eten. En dan vond ik ook nog een heel dom idee. Hadden ze bij het diner mochten mensen kiezen voor zijn diner of haar diner? Hadden ze een afzonderlijk diner? Ze hadden ieder afzonderlijk menu samengesteld. En dan mochten mensen kiezen of ze zijn menu lekker vonden of haar menu lekker vonden. Okay. Ja, veel plezier ermee. Nou, ik vind dat heel erg stom. Ik vind dat stom. Ja, dat hoor. Hij had iets met champignons, met truffelmayonaise. Champignons, zo met truffelmayonaise. Lekker. Pak alleen lekker ruim. Doe maar gewoon lekker truffelmayonaise met rauwe champignons. Rauwe champignons. Hij heeft dus helemaal geen smaak meer. Nee, hè? Dus hebben, het is allemaal afgesleten. En, en daarna een lasagne. En dan appelkrumbel met ice cream. En, oh nee, dat was van haar. Sorry, dat was van haar, Amelia. Oh. En Ollie's, die had een Scottish egg. Dus dat is een verborgen ei. Dat is verborgen ei, moet ik eens zoeken. Nee, dat is een ei in een bal gehakt. Oh. Dat is ook lekker feestelijk. Ei in een bal gehakt met mosterdmayonaise. Volgens de truffel eroverheen doet, zou dat lekker zijn? We moeten snel door. Niet te lang. Het is dan weer iemand subtiel dit te doen. Ja, ja. Maar dit is echt, moet ik eventjes eerlijk zeggen, dan had ze een turkey roast. Ze een turkey roast en dan hadden ze geëindigd met iets met... Ik moet zo lachen dat zij vinden dat wij veel te lang overal over doen. Maar ik kan het niet kort. Ik kan het niet kort, want dit is echt heel belangrijk. En had ze iets met aardbeien. Oh. Maar, en dan zegt zij, ja, Ollie is zo competitief. En... Want die dacht, nee, maar dit, ik ga de meeste halen. Meeste heb gewonnen, zegt zij dan. Oh, dat is niet competitief. Dat is helemaal niet competitief. Ja, hij is competitief, maar ik heb gewonnen. Ja, en toen gingen ze dan de volgende dag gingen ze met een boot met 70 mensen. Ja, ik vind dat dus allemaal veel te veel. Toen hadden ze daar een hele... Een kermis, een circus en alles. Met een hoogatie en alles door elkaar. Ja, ik vind het leuk. Geef mij zo'n feest. Nogmaals... Ik vind het dus helemaal niet goed. Ik vind het zo leuk. Dan staat er een heel groot stuk over Naomi. Ik weet niet of we daar nog tijd voor hebben. Denk het niet, maar vertel. Want ik kom direct nog ergens anders. Ook wil ik ook tijd voor. Nou, dit sta ik dan over. Dit gaat weer over de menopauze. Nee, er was een hele vroege menopauze terechtgekomen. Zij is er nou al overheen. Naomi Watts. Oh. Ja, toen ze 36 was, kreeg ze de menopauze. Maar nu is ze er voorbij. En ze zei dat er heel weinig begrip is voor mensen die vroeg in de menopauze gaan. Ja, had ik ook niet zo heel erg veel van gehoord. En dan eindig ik met het heen gaan van Jane Birkin van de TAS. Ja. Nou, niet van de TAS natuurlijk. Zij was een zangeres. En zij had samen het liedje Je t'aime... moi non plus, weet je dat? Dat hijgnummer een beetje. Nee, niet met Charles Aznavour, maar Gainsbourg. Met, sorry. Hoe heet die? Ja, Serge Gainsbourg. Ja. En dat is verboden door de BBC. Oh. Ja, de BBC vond het te seksueel. Oh. En daar moest ik toen meteen aan denken... dat een lied, wat ik wel eens had willen zingen... ook door de BBC is verboden. Dat is Gloomy Sunday. Ja? En Gloomy Sunday is een lied en dat gaat over zelfmoord. Oh. En zij zeiden dat er 100 mensen zelfmoord hebben gepleegd terwijl ze dat lied aan het luisteren waren. Nee. Ja, er is dus één vrouw die is van een flat afgesprongen terwijl ze de bladmuziek van dat vasthield. Ietsje. En het zijn allemaal voorbeelden van mensen die zelfmoord hebben gepleegd met Gloomy Sunday. Maar wat is dat nummer dan? Wat zijn de teksten dan? Ja, Gloomy Sunday. Het heeft allemaal geen zin meer, laat maar. Ja. Echt dat? Sunday is gloomy, my hours are slumberless. Dearest, the shadows I live with are numberless. Soon there'll be candles and prayers that I said I know. Ja, let them not weep, let them know that I'm glad to go. Jeetje. Ja. Death is no dream, for in death I'm caressing you. With the last breath of my soul, I'll be blessing you. Ja, het is een supermooi lied. Nee, maar het is een supermooi lied. Ja. Dus ik vind het altijd raar om iets dan te verbieden. Ja. Nee, maar je zou die 3 dagen bruiloft wel willen verbieden. 3 dagen bruiloft mag je wel verbieden. En dan mag Gloomy Sunday blijven. En dan in de versie van Billie Holiday was het verboden.
Moderne etiketten. Moderne etiketten. Ja, deze keer. Je zit in een restaurant en je tafelgenoot is onaardig tegen de bediening. Wat doe je? Ja, wel eens meegemaakt? Nee. Nee? Nou, niet dat ik me kan herinneren. Ik heb het denk ik wel eens in het restaurant gezien. Dus dat je met z'n tweeën zo zit te kijken en denkt... doet hij nou zo onaardig tegen haar? En zeg je daar iets van? Nee, ook heb ik gedaan. Ook niet gedaan. Ik weet niet of dat nou zo aardig was. Maar, nou, wat ik dan indirect doe, als dan zo... ik zeg nu even een meisje bij mij aan tafel komt... dat ik dan wel een soort grap maakte over van... ah, nou, trek je niks van aan. Of een soort grap maakte van... oh, hij vond het niet zo lekker, maar wij vonden het heerlijk. Of, oh ja. Dus haar wel een beetje een goed gevoel geven. Ja. Ja, ik vind het ook altijd ingewikkeld. Ik heb het wel eens meegemaakt met mijn vader had een vriendin. En die had een glutenallergie. Nee, dat is niks om een echte. Te lachen natuurlijk. Nee. Hoe bedoel je een echte? Nee, er zijn heel veel mensen die het zeggen en dan bij het dessert zeggen. Ja, wat dat hebben weet jullie? Ik dus niet. Ja, ja, dat weet ik dus niet. Wat hebben jullie allemaal voor desserts en dan alles mogen eten? Maar die liet dan de kok naar de tafel komen. En dan, wat kunnen jullie voor mij maken? En dan ging die kok alles opnoemen wat ze dan eventueel konden maken. Maar dan keek zij die kok niet aan. En dat vond ik altijd heel... Dus dan ga ik dat op proberen te lossen. Zo. Door dubbel zo hard. Want dat klinkt toch lekker, wat hij nou net zegt. Ook zo naar die cocktail. Snap je? Ik ga het dan veel te veel oplossen voor iemand anders. Terwijl ik moet gewoon denken, zij jullie hebben je eigen relatie. Ja. Ik heb mijn eigen relatie met de kok. Ik heb dan met jou niks te maken. Maar dat toch lukt me dan niet. Dan probeer ik het toch, wil ik het oplossen. Als soort clowntje zit je daar dan tussen. Ja, want ik vind het ingewikkeld. Ik was laatst ook bij Ita op het Leidseplein. En er waren vier toeristen. Er was één toerist en die liep weg van de tafel. En zij kwam terug met een soort Luikse wafel met helemaal met slagroom en dingen. En die ging ze gewoon op de terras op zitten eten. Oh, met de bestek van dingen, ja. En dat meisje, die ging daar naartoe. Zei van, dit is niet de bedoeling dat je doet. Nee, maar het is maar een paar happen. Ja, nee, maar het is gewoon niet de bedoeling om dat hier te doen. En toen hebben wij met meerdere mensen op het terras ons daar wel mee bemoeid. Oh ja? Ja. Dat en? Ze zeiden van, dat is gewoon niet de gewoonte dat we dat hier doen. En, want dat meisje draaide om... En zij ging meteen weer door eten. En toen kwam ze terug en zei ze, ik heb net gezegd dat het niet kon. Toen gingen we met z'n allen zeggen, dat is hier gewoon niet de gewoonte. Ja. Ik vind het ook heel raar. Dat sowieso. Maar als iemand dus echt heel onaardig doet... en het is jouw tafelgenoot. Ja, dat vind ik heftig. Ik zou daar wel iets van zeggen. Ik denk dat ik dat uiteindelijk ook zou zeggen. Van waarom doe je zo? Ja, wel als zij weg is. Ja, niet bij diegene erbij. Nee, ik zou dus als er degene erbij is, zou ik proberen op te lossen. Door heel aardig te zijn en drie keer te zeggen van... goh, dankjewel. En, sorry. Ja, want ik vind mezelf daar wel iets te... Nou, iets te veel dat ik... Als ik dan met iemand aan tafel zit en ze brengen koffie... en diegene zegt geen dankjewel. Dan zeg ik voor diegene, zeg ik... Gewoon ja, dankjewel, zeg ik dan. Jij bent heel snel. Ja, dat is dan een beetje overdreven, vind ik. Ja, het is een beetje overdreven. Goed dat je het zelf ziet. Nou, dit was het dan. Oh, het is lekker snel. Ja. Maar ik ga dan wel daarna... dan ga ik bijvoorbeeld afrekenen... ga ik nog wel zeggen, sorry voor mijn tafelgenoot. Dat vond ik niet leuk wat daar gebeurde. Dat ga ik dan wel doen. Oh ja, precies. Ja. Op een soort NSB-achtige manier achter iemand terug om te zeggen van... Nee, zij was wel... Nee, maar omdat heb je al aan tafel met elkaar uitgesproken. Oh, je hebt diegene, het al gezegd. Ja, maar dan ga je het nog ook even tegen haar zeggen van... ik vind het heel vervelend niet voor jou. Ja. Het was niet oké wat daar gebeurde. Okay. Dus had ik gewoon ter plekke iets moeten zeggen. Ja, dat heb ik niet gedaan, omdat ik schrok ervan. En ik implodeer. En ik implodeer. Ik ben secundair. Ik reageer secundair. Door mijn jeugd. Dat is altijd mijn excuus. Ja, heb je even. Mijn vader die dronk altijd de bier bij de Chinees. Dus ik... En daar heb ik heel veel slechte... Ja. Dus ja, nee, ja, het is eigenlijk heel simpel. Wat doe je? Je zegt er iets van. One way or the other. Ja. En anders ben je niet zo aardig. Vind ik. Ja, en is dat... Maar goed, ik wil echt de aflevering echt niet rekken, hoor. Maar is het erg om af en toe niet aardig te zijn? Ik weet nog dat Freek de Jong een keer vertelde. Hmm. Vond ik super goed. Ja, dat was ook een heel naverhaal natuurlijk. Zij werden beschoten. Ik weet ook niet waarom. What? Zij beschoten. Ik denk door Joep van het Hek. Zij beschoten. Hij had zijn vrouw aan de hand. En zij werden beschoten. Ergens in het buitenland. En toen gingen ze rennen... Omdat ze rende echt voor hun leven. En toen, maar zijn vrouw kon niet zo hard rennen. En toen heeft hij haar losgelaten. En is hij alleen verder gerend. En dat schreef hij op. Dat vind ik dan super eerlijk. Ja. Als je dat dan op durft te schrijven. Want, en toen zei ik dat een keer tegen hem. Ik zeg, goh, maar
dat stuk is me altijd bijgebleven. Dat je dan Hella loslaat. Ja, ja. Zelf verder. Ik zeg, dat vind ik zo onaardig. En toen zei hij, ja, soms ben ik onaardig. Dacht ik, hé, Jezus, wat goed dat je dat gewoon inderdaad... Ja, soms is iemand onaardig of soms ben je onaardig. Dat vind ik zo goed dat hij dat dan van zichzelf zegt. Vind ik het dan heel... daar heb ik altijd wel enorme sympathie voor. Freek de Jonge. Dat gezegd hebbende... Dit was het. Ja, maar we zijn er volgende week weer. En volgende week zijn we er gewoon weer. Tot dan. Tot dan.